De vlaggen hangen half stok. Over een kwartier zullen ze worden gehesen. De minuten van bezinning die daaraan vooraf gaan, zal ik doorbrengen in het huis waar ik in de oorlog was ondergedoken. In dezelfde kamer waar mijn vrienden en ik werden gearresteerd op het moment dat wij meenden vrij te zijn. Zij zijn de doden die ik wil herdenken en ik kan ze niet dichter benaderen dan door terug te keren naar de plaats waar ik ze voor het laatst gelukkig heb gezien. Van tevoren heb ik de tegenwoordige bewoonster toestemming gevraagd voor mijn plan en ze was dadelijk bereid die te geven. Ze vond het helemaal niet vreemd dat ik een kwartier lang moederziel alleen in een vreemde kamer wilde zitten. Maar dat komt waarschijnlijk doordat ze me voor een journalist hield. Ik heb het maar niet ontkend. Misschien is het een deugd van ons volk dat sentimenteel doen alleen wordt aanvaard als men denkt dat je er geld aan verdient. Dit is dus de kamer. Een jaar lang ben ik hier ondergedoken geweest, tot september 1944. Er is niet zoveel veranderd. Eigenlijk alleen kleine dingen. Of misschien juist grote dingen. Hier stond de radio. Ik hoefde mijn huisgenoten niet te roepen. Daar kwamen ze dan, de mensen bij wie ik was ondergedoken samen met een andere onderduiker. Mensen die de gewone dingen deden waarop alleen maar de doodstraf stond. Naar de Engelse radio luisteren en mensen die vervolgd werden helpen. Zoals die andere jongen die ter dood was veroordeeld enkel omdat hij was geboren. Ze deden blijmoedig hun plicht, zoals anderen nog grotere dingen deden. Gesterkt door hun geloof in God en in de menselijke waardigheid. En nooit scheen de vrijheid zo nabij als in die eerste septemberdagen van 1944. Zouden de bevrijdingslegers in opmars zijn naar het centrum van Nederland. Nederlanders, blijf kalm. Dat laatste woord sloeg in als een vonk in een kruidvat. Iemand riep, de vlag. Toen bestond de wereld alleen nog uit 2 vierkante meter dundoek dat maar hoefde te wapperen om het wonder van de vrijheid waar te maken. Het wonder dat zij nooit zouden zien. Mijn dode vrienden, vandaag wil ik rekenschap afleggen van wat wij levenden van de vrijheid hebben gemaakt. Want toen die trein ons allen naar de dood voerde, maakte ik de sprong naar het leven. Op een boerderij kreeg ik onderdak tot de werkelijke bevrijding. Elke dag zag ik de mensen uit de stad komen om voor textiel en goede woorden een beetje voedsel mee te nemen. Naarmate de oorlog vorderde, begonnen sommige linnenkasten een vooroorlogser aanzien te krijgen. Maar in de meeste linnenkasten bleef alleen de vlag achter als een laatste symbool van de hoop, hoewel velen het graag hadden geruild voor iets eetbaars. Toen brak de dag aan dat er voedsel uit de hemel kwam vallen. Het was een ogenblik waarop wij de vrijheid dieper beseften dan in de daaropvolgende vrijheidsroes. De vlag wapperde boven een ontredderd Nederland met uitgehongerde mensen. Behalve dit lieten de bezetters ons iets van hun propagandamethode na. Maar we werden gezuiverd. Thank you.
Toen we weer onder ons waren, herrees de democratie. Is 8 partijen te veel? Voor de oorlog waren het er 53 en in de oorlog hadden we gezien wat 1 partij betekent. Men is vrij of men is het niet. De Nederlandse vlag ging neer boven 70 miljoen Nederlandse onderdanen. En de vlag van de Republiek Indonesië ging omhoog. Of men nu van mening was dat het te vroeg gebeurde of te laat, een feit is dat wij van Nederlands Oost-Indië niets overhielden dan de rijsttafel. De Nederlandse vlag, die eens de 7 zeeën had beheerst, was een klein vlaggetje geworden tussen de vlaggen van de westelijke landen, die zich schaarden tegenover de vlaggen van het oosten. En het tragische is dat beide partijen de vlag van de voormalige gemeenschappelijke vijand aan hun zijde laten wapperen. En toch, elke vlag die omhoog reist en waait op het dakspand van een nieuw gebouw geeft het gevoel dat dit de vrijheid is die wij hebben verworven. Op het puin van het verleden rustig voor te bouwen aan de toekomst, in het besef van zijn eigen betrekkelijkheid. Geen volk is klein dat zijn eigen kleinheid kent. Zie overal tussen beton en staal verrijzende levensbeschouwelijke zuilen waardoor ons volk in vieren wordt gedeeld. Maar wij leven vrij genoeg om het te kunnen zeggen zonder zelf te worden gevierendeeld. Hier is de KRO Hilversum 1. Hier is Hilversum 2, de AVRO. Dit is Hilversum 1, de NCRV. Hier is Hilversum 2, de VARA. Hier is Hilversum 2, de VPRO. Er is de laatste tijd door veel mensen met erfenis gewezen. Maar als het erop aankomt, zijn we eensgezind. Hilversum 1 en 2 gezamenlijk programma. Hier volgende waterhoogte. Ik geloof niet dat er een stormramp voor nodig is geweest om te bewijzen wat ons volk waard is als het erop aankomt. Het is mooi dat ieder voor de slachtoffers heeft afgestaan wat hij kon missen. Het is mooi dat ieder die een schop kon hanteren te hulp is gesteld. Het is mooi, maar een volk dat het niet had gedaan was het verdrinken niet waard. Het dijkleger heeft prachtig werk gepresteerd, maar het was hun vak. Als er iets is dat ons recht geeft trots te zijn, dan is het dat zoveel vrouwen voor anderen ten koste van hun eigen huishouden de modder hebben opgeruimd. Zij zijn het die door hun werk in het donker de vlag uit de modder hebben gehaald. Zoals eenmaal jullie, mijn vrienden, door jullie veel groter werk in het donker hebt geholpen de vlag uit de modder te halen waarin hij door de laars van de bezetter was vertrapt. Steek de vlag niet uit, vrienden. Het is te vroeg. Het is nog nacht. En in de nacht steekt men geen vlaggen uit. Maar de dag zal komen dat uit alle huizen de vlag zal waaien in het licht van de vrijheid waarvoor jullie stierven. Alle huizen de vlag waait in het licht van de vrijheid waarvoor jullie stierven.